ik hier met ons kijken erbij. Ja, dat ben je even. Nee, wij komen hier voor een gesprek om je stage te doen. Ja. Van scholen. Komst naar Weesum voor sliepadvies, een blouse of zwempak. Bij Van der Velde hebben ze alles onder één dak. Ek ondergoed een nachthemd en badegoed. Hoest je helemaal lege handen voort. Nou, mijn huid is hier nog een vlies te